Liewe mense, gemeente van Christus, God kies jou. Wow. God kies jou. En dit geloof ek is het allerbelangrikste om elke dag te onthoude. God heeft jou uitgekozen. Hy sê niet, nou, jy bent niet goed genoeg. Nooit, nooit. Hy zegt, ek hou van jou en jy hoort by my. Dit is een cadeau van God. Nou, wil ek het illustreer. Ek heb als een cadeau wel iemand uitgekozen vanochtend. En dit is de jonge hier, Arjan van der Wulp. Daar is het voor jou een cadeau. Nou, ek heb niet genoeg ballen om aan iedereen een te geven, maar net zo, geef God Hemzelf aan iedereen van ons. Nou, die vraag is, wat doe ik ermee? Ik gaf een cadeau aan Arjan, nou, wat doe hij ermee? Hij moet toch iets meer doen. Spelen, leven. En lieve mensen, Jezus helpt ons kiezen. Hoe om het te doen, hoe om het spel van het leven te spelen. In de bergreden legt Jezus uit hoe wij goede keuzes kunnen maken. Hij laat zien de regels Arjan van het korfbal, de regels is om jou te helpen. Ja, dan kan je niet korfbal spelen zoals ik rugby spelen. Het lukt niet. Maar wel is dan de regels. En hier lezen wij het. Jezus zei, jullie hebben gehoord, maar ik zeg jullie, hoe moet het dan zijn? En wat is het belangrijkste? Hij zei, in dit spel gaat het om je hart. Het gaat om je hart. Dit is zo. Het gaat om je hart. En hier in de 10 geboden lezen wij het. Mattheüs 5 is één van de 10 geboden. Daar staat, je mag niet doden. Is er iemand hier die iemand anders heeft gedood? Alsjeblieft. Nou, mooi. Dan staan wij, nee, hier is niemand. Gelukkig ben ik vrij. Ik ben niet zo slecht. Ik heb niemand gedood. Dus ben ik goed bezig. Maar Jezus zei, het gaat niet alleen maar om doden. Want het gaat over je hart. Het gaat niet alleen om moord, maar ook om boos te zijn. Tegen iemand anders. Om te denken, ja, ik hou niet van jou. Daarom zegt Jezus, boosheid begint in je hart. En daar begint het kwaad. Het begint niet bij moord, maar bij hier, klein, binnen in onze hart met boosheid. Daar begint het kwaad. En daarom zegt Jezus in onze lezing, als iemand boos op jou is, en jij weet het, ga het eerst goed maken. Doe het goed. En dat is belangrijker, zei Jezus in onze lezing, dan offer brengen. God wil dat wij hier van onze hart vrede maken. Dat wij de schuren herstellen. Dat wij één span kunnen zijn. De koninkrijk van God. Dat wij elkaar weer kunnen aankijken.
Nou, ik dacht eerst, ik wil zeggen, Jezus begint een nieuwe politieke partij, die WWD. Het gaat om 3 woorden. Om 3 woorden. Weten, willen, doen. Weten met het hoofd, willen met het hart en doen met de handen. Eerste woord, weten. Sta zo even stil. Wat denk je? Ben je boos op iemand? Dan weet je het wel. Ben iemand anders boos op jou? Dan weet je het ook. Want het zit in ons hoofd. Wij weten het. Het is geen geheim. Daarom is het belangrijkste om te kan kiezen, weten wat het is in je hoofd. Nou, vorige week heb ik koekjes gekocht en 2. En ik zit het op de tafel met een overleg met Jacco. En ik hoop dat hij neemt alleen maar 1 met zijn koffie. Nee, hij neemt er 2. Dacht ik zo bij mezelf, ben ik zo boos. Ik weet het. Het is niet waar hoor. Het is niet waar. Maar dan weet ik toch, als iemand boos is zijn tegen mij, dan weet ik het. En het zit in ons hoofd. En daarom, de eerste van het belangrijke woorden, weet het. De tweede, wil je dan boos zijn? Nee, ik wil niet. Toen dacht ik, lekker. Dan ben ik toch wat zo'n beetje mader. Want Jacco neemt de 2. Wil ik boos zijn? Nee, ik wil niet. Ik wil doen wat God wil. Wil je boos blijven? Nee. Doe afstand van je boze. Boos blijven maakt niemand bij. Het maakt het wereld niet mooier. En dan komt een derde woord. Weten, willen, gemakrecht, doe het dan. Dan komt de stap dat soms echt moeilijk is. Dan kom ik bij Jacco met nog de 2. Dan doe ik het mooi. Dan doe ik het wat recht is. Dan zeg ik, ja, dit is, ik doe wat het beste is. En daarom willen, weten, doe het snel. Niet wacht tot volgende week, doe het snel. Ben je boos? Weet het? Wil je het? Nee. Doe dan recht. God kiest jou. Kies jij dan ook het beste? Nou heb ik een voorbeeldverhaal. Er was een jongen die Sam heette. Sam woonde in een rustige straat en speelde graag buiten met die voetbal. En op een dag was hij aan het voetballen met zijn vriend Tom. En tijdens het spelen trapte Sam de bal per ongeluk hard tegen Tom aan. En Tom wordt boos. En hij liep weg. Sam voelde zich echt rot. Hij dacht, ik heb het niet expres gedaan, maar Tom is wel boos. En die avond lag Sam in bed en dacht, ik weet het, en hij dacht aan wat Jezus had gezegd. Jezus zegt, ga eerst goed maken. Ga eerst goed maken. Sam wist het. Hij weet, ik ben verdrietig en Tom is boos. Willen
Ek wil dat dit weer goed sal komen. Ek wil het. En hy besluit, dan doe ek het. Ek gaan morgen na Tom toe. De volgende dag ging Sam na Tom. Hy sê, Tommy, my vriend, het spyt my. Het spyt my. Ek wilde je niet pyn doen. Tom kyk hem. Is goed hoor. Is goed hoor. Ek was ook onnodig boos, maar het is nu goed. En ze gaven elkaar een knuffel en speelden daarna weer verder samen. Sam voelt zich licht van binnen. Hij dacht, dit is wat Jezus bedoelt. Als ik het goed maak, wordt mijn hart rustig en wordt de wereld een beetje mooier. Kan ik het wat anders zeggen? En dan wordt de wereld eigenlijk koninkrijk van God. Het mooiste. Een koninkrijk van God. Willen, wat wil je? Weet je, willen doen. Kunnen wij dat onthouden? De WWD. Ik ben van de span van de WWD. Laten wij bidden. Lieve God, dank u dat u ons hebt gekozen. Dank u dat u van ons houdt. Help ons om te weten wat er in ons hart leeft. Help ons om te willen wat goed is. Help ons om te doen wat liefdevol is. Geef ons moed om sorry te zeggen als wij iemand pijn hebben gedaan. Geef ons een zacht hart dat vrede zoekt. Dank u dat Jezus ons de weg wijst. Een nieuwe regel. En dank u dat u altijd bij ons bent. Amen.